De Portugese waterhond. Het is heel moeilijk. Het zou Spanjaard kunnen zijn. Spanjaard. Maar denk er maar eens over na. En kom met harde bewijzen als je wil. Engelse kokkerspanjaard. De Tibetaanse tijger hier in zwart. Het is mooi als die de eerste weken veranderen ze voortdurend van kleur. Het is soms heel moeilijk om dan een zwarte eruit te kiezen, want die is ondertussen grijs. Heel typisch voor dat ras. En de Jiju. Vier. Even hoog met zijn staart als met zijn hoofd. Of het zal niet veel schelen. Een oosterling ook. Dat is belangrijk om te weten. Want... Zij zijn niet zo simpel. Doop, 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 doop.